zo hard gooien, want dat lukt niet. Dan moet je echt op techniek aan, hè? Ja, nou dat heb ik dus niet. Ik ben niet zo zeker als ze naar de divisie komen. In Polen kennen ze dat niet, Soele. Nee, maar in Suriname ook niet. De eerste set wordt het Mark zien tactiek goed. Rammen. 20? Kijk eens. Mooi. Dat is afgelopen dan, hè? Dat is 52, hè? 52. Ik begin, jij begint. Oh, wacht even. Wat ga je doen? Je gaat de stenen wisselen? Ja, stenen wisselen, ja. Waarom? Omdat die waren niet gelukkig, die waren voor Cambuur. Oh, de Vries, joh. Dombo. Toch begint Mark goed om de tweede set. Het kan nu al afgelopen zijn, hè? Als hij hierna... Ja, gaan we zien. Kan, oké. Nou, ik wil je geen druk opleggen. Nee. Oh, nee. Dat is hij. Ja. Als Mark nou een viertje gooit, dan komen ze in elk geval op Lieke zijn hichten. Hij had al 10 punten. Dat is 18. 12 punten. Oh, mooi. Yes. 1-1, ja? Ja. Volgens mij dacht je even, ik heb hem. Ja, inderdaad. Ik ging voor de 4. Ik denk, als ik naar 4 viertjes gooi, dan heb ik 16. Maar ja, helaas. Dus misschien had je op het laatste even die 1 moeten pakken. Dan had je 20 gehad, hè? Oh, dat zeg je nu pas. Dan hoor naar de allesbeslissende laatste set. Vriend, even rustig aan houden. Kan niet zo goed zijn. Zo. Hallo. Kom op, de Vries. Hoor je wat hij zei? Kom op de Vries. Dan krijgt Mark het dreig. Een beurt, maar 0 punten. Pavel kent het allemaal. Normaal doe ik dat in 2 keer rustig. Ja, moet dit kunnen in 1 keer? Doe maar 2 keer rustig. Ja? Dan kom ik eroverheen met 1 keer snel. Dan moet je nu alles gewoon misgooien, vriend. Hey. Wat is het deal, of Maar niet? die camera neemt alles daar, of niet? Daar nog en is klaar. Is klaar. Nog niet. Nu Of is ik klaar. 10 minuten gebeurd. Mooi. Gefeliciteerd, goed gedaan. Voor iemand die het niks speelt. Hoe hard komt dit aan, Mark? Ja, keihard. Ik weet niet hoe ik het moet gaan vertellen op de club. De winnaar van vanmiddag in het Abelense stadion is Heerenveen. Hey! Hoi!